Ja, goedendag beste lui. Wie zit er weer klaar voor een Weltspraken podcast? TV nu doet, maar wie zit er weer? Hoe het vandaag over gaat hebben is het imago van onze spraak. Ja, natuurlijk als eerste wil ik ook gerne oproepen. Steden toe aan. Deelt dit met de leu om hoe hij. Laat ze ervan weten. Wat alleen zo kunnen met elkaar de ulies groter laten groeien. Zodat uiteindelijk de hele wereld plat gaat kunnen. Maar daar gaan we natuurlijk voor. Hoe doe dat nou? Nou, een van de problemen hoe ze wie al nadenkt. Ik loop er gisteren nou een beetje hard. Dat doe ik regelmatig. Ik ga wel eens een bos gaan langs de straten. En toen dacht ik van... Eigenlijk heeft onze spraak een marketingprobleem. Een imago-probleem. En wat kan je daar nou aan doen? Nou, stel je eens voor... Als je aan Neder-Saxisch denkt of aan onze spraken... En die moesten nu voorstellen dat dat een meisje was. Hoe zal dat meisje er dan uitzien? Denk er maar even goed over na. En neem nog eens naar andere spraken. Hoogduits, Hollands, Engels. En wat zie je dan voor u? Wat voor persoon zie je dan voor u als die spraken een meisje was? Ik kan u vertellen, 9 van de 10 zegt bij Neder-Saxisch, dat is een oud kelke. Of een oud boerke. En... daar heb je nou precies het probleem, want de meeste lui die deze wie weer bereiken, meer platten gaan gebruiken. Dat zijn geen oude boerkes. Dat zit jonge jongens en meisjes, die regelmatig nog ook waar uit de stad komt, dit elke helemaal niks met boeren en leeuwen hebt. In Noord-Duitsland zal het misschien weer, dat is een oude visker, iemand op een boot. Je hebt op Facebook een groep Plattdeutsch, The Language of Champions. En het plaatje wat erbij zit is een kelker met een baard op de boot. Met een meeuw erbij. Maar dat geeft wel aan. Leu hebt een bepaald beeld bij onze spraken. En dan kunnen we wel vandaan blijven proberen om dat op dezelfde voet vandaan te doen. Maar dan met hol je datzelfde beeld in stand. Dus wie zou iets anders moeten doen? Nou, wat kun je dan doen? Dan kun je er een hele marketingachtige filosofie in op loslaten. Maar een van de belangrijkste zaken is denk ik dat we het zo vaak mogelijk laten horen. Want onbekend maakt onbemind. En je kunt u afvragen, bijvoorbeeld in een zietgedachte die ik daarbij heb is, waarom is Trump verkozen tot president? De meeste lui die hebben wat tegen hem en toch is hij verkozen. Dat is omdat hij zoveel in het nieuws is, zoveel onder aandacht is geweest, dat je niet om de naam heen kunt. En dat noemt ze meer exposure, dus alleen maar de blootstelling, door daar zo'n beeld voor het beeld wat de leu ervan hebt, staying on top of mind, zoveel mogelijk bij de leu in de gedachten blijven, dan went de leu daaraan. En dan raak je daaraan gewoon en dan vult dat op lessen vult het gewoon normaal. En ik denk dat ook dat belangrijk is voor onze spraken. Ik weet niet hoe je erover denkt, maar daar kun je natuurlijk gewoon over mailen op weltspraken@gmail.com. Dat is WEARLDSPROAKE@gmail.com. Luister je dit nog op YouTube, dan kun je het adres nog in beeld zien. Luister je het op Anchor.fm of op Google Podcasts of op Spotify. Maak dat maar niet doet. Dan kun je het zo ruim terug spelen. En datzelfde adres nog een keer horen. Maar wie gaan vandaan? Maar laat dan ook eens een keer concreet maken. Wat moet je dan doen? Als je kijkt wat bijvoorbeeld het Welsh doet. Welsh heeft ook een spraakraad. Willen niet. Misschien moet je dat eens instellen. Maar het Welsh, het Cymrisch, zoals dat dan heet, heeft een spraakraad en die heeft doelen gesteld. Die heeft gewoon gezegd, over zoveel jaar zijn er 1 miljoen Welsh-sprekers. En dan heb je iets om aan te werken, maar dan heb je een stip op de horizon, maar is weer een andere marketingterm te gebruiken, hoe je heen kunt lopen. En de manieren waarop, daar kun je allemaal tussen treis kun je vastleggen waarop hij daarheen kunt komen. En nou ja, een van de grootste trends is natuurlijk onderwijs. Hoe krijg je dat zo goed mogelijk in het onderwijs?
Nou, dat heet weer, het is een beetje een vies woord, dat mag je ook niet zeggen, maar standaardisering is belangrijk. En dat moet betekenen dat we van alles zien wat water bij de wie moet doen. Misschien moet wie in Nederland wat vaker doen gaan gebruiken. En moet ze vanuit Duitsland, waar ik noem maar wat minder Hoogduitse dingen er doorheen gooien. Maar in ieder geval, er zal een soort standaardisering moeten plaatsvinden om die sprake eenduidig bij de leu onder aandacht te brengen. En natuurlijk hoeft dat niet de enigste variant te zijn. En helemaal als je al opgegroeid zit met plat, dan is dat helemaal prima. Dan moet je dat gewoon aanhouden. Maar er zit een heleboel leu, wie moeten gewoon elke week. Er zit een heleboel leu, dit geen plat meer kunt, het ook nooit hoort, maar het misschien wel mooi vindt en het weet leren. Ik heb ooit al eens in het verleden berichten gehad van een of ander Engelsman. Die was naar Twente gekomen en die hoorde de leu door geen Hollands kunnen. Maar hij wilde daar dus toch wat bij horen. Dus hij moest plat leren, maar er was niks voor leu uit het buitenland om plat te leren. Dat vergeten we vaker. Nog een van de dingen is, hoe breng je dat naar buiten? Kijk, dat heb ik gelukkig ook al wel vaker gezegd, maar het internet geeft ons een kans om weten te kijken als ons eigen dorpje, als ons eigen dialectclubje. Maar wat je ziet is dat vooral de oudere generaties, die wordt er een beetje bang van dat grote internet, van die hele wijze van met elkaar omgaan, dat lussen, dat grote, dat wereldwijde. Dus wat gaat hij doen? Op Facebook maakt hij groepjes alleen voor een dorpje of een stadje. En als je daarbij wilt horen, dan moet je dat precies op die wijze doen. En het enigste wat voorbij komt zit alle foto's van vroeger en van hoe het was. Maar ja, dat helpt u eigenlijk niks. En het geeft alleen maar oude vroeger en wie kan je het oude, wie weet gerne alle woorden gebruiken. Maar als je meer leu weet bereiken, zou je meer met die sprake moeten doen. Dus dan moet je ook eens een keer boet nu eigen veilige gebiedje trainen en dingen misschien eens een keer anders doen als dat je het altijd gedaan hebt. Want als je het altijd met hetzelfde doet, dan blijft het ook altijd bij hetzelfde. Dus daarom probeer ik al jaren met weltspraken steeds nieuwe dingen uit te denken. Het enigste, het gaat alle kanten op. Ik heb wel eens een keer een belastingformulier in plat oude zat. Ik heb wel eens een keer, ik kan het zo gek niet verzinnen, of ik heb het wat geprobeerd. Maar het gaat er uiteindelijk om dat ik laat zien dat er nog een heleboel stijs gebied in ons leven zit. Waaruit als plat verdwenen is of nooit heeft bestaan, maar waarop het prima gebruikt zal kunnen worden. En ik denk dat daarin zelf wat minder angstig moet zijn. Kijk, een Engelsman dacht er niet oude na om Engels te kunnen. Waarom zullen we als platsprekers dan wat bangen wij om plat te kunnen? We moeten dat gewoon veel vrijer doen. En ik heb nog net even ter voorbereiding op deze podcast een YouTube-filmpje zitten kijken. Een Amerikaans filmpje natuurlijk. How to improve your self-image. Er staat een of andere gladjakker steekt daarvoor te klassineren hoe wie ons allemaal moet gedragen. En een van de belangrijkste zaken die zij zegt is, de eerste indruk is belangrijk. En dat is natuurlijk ook zo. Hij zei bijvoorbeeld van, je kunt een prachtig mooi diploma hebben, maar dat zit de leu niet. Wat de leu was heet, is hoe je erbij loopt. En de eerste indruk is natuurlijk hartstikke belangrijk. Maar als je plat begint te kunnen, heb je daar direct een oordeel over. Dus misschien moet je dat maar gewoon zo vaker laten horen en zoveel laten zien dat ondanks dat plat er ook nog maar een diploma achter zit, dat het uiteindelijk het imago vanzelf beter wordt. Want wat met die Amerikanen vaak is dat het vaak te vullen, dat de vorm belangrijker is als de inhoud. En dat moet je natuurlijk ook niet willen. Kijk, sommige lui hebben daar weer helemaal niks met. Bijvoorbeeld, als in plat gaan schreeuwen. Ja, ze denken dan, plat is een gesproken sprake. Dus wat doet weltspraken dan maken we een podcast. Dus om op het verhaal terug te komen, plat heeft natuurlijk een imago-probleem. Hoe kun je dat aanpassen? Duur het imago wat het heeft uit te breiden en het groter te maken en dat te omzeilen. Misschien moet je gewoon totaal wat onverwachts doen. En dat leuk denkt, kon dat ook nog met plat? Ja, tuurlijk, alles kan met plat. Misschien moet je eens een keer een wetboek in het plat vertalen.
Is volgens mij trouwens een keer gebeurd. Iemand heeft een intro in het Gronings, een wetboek in het Gronings geschreven. Maar waarom zo geen geneeskunde of noem het maar op, fysiotherapie of zoiets in plaats gaan doen. De zin te zat die dat kunt. In alle gebieden woont wat psychiaters en fysiotherapeuten en al die lui meer. Lui met een groot verstand. Maar dit er niet nog met dat verstand nooit over nadenkt om eens een keer dat platte te gaan gebruiken. In plaats van wat dat hoort dan niet bij. Want plat is alleen maar voor alle boerkes. En zo gauw als een oud spul moet worden. En zo gauw als wie wat oude vragen wil klassineren. Dan in één keer kan het platte bier terug worden. Maar dat is natuurlijk onzin. Hoe bereik je nou de jonge burger? Kijk, zoals ik net al zei. Waarschijnlijk zie je een oud kelke of een oud vrouwke voor u. Dat platkeert. En dat zegt, internet, niet moedse flatuten. Ik weet nog maar net hoe een computer aan moet. Geen wonder dat de jonge meur allemaal zegt van wat moet ik met zo'n? Daar heb ik gewoon helemaal niks met. Ik leute gisteren, ik maak ook nog wel eens muziek. Ik leute gisteren een reggae nummer van mij in het plat horen aan een jongen dat helemaal niks met plat doet. Hij zegt, ik vind het wel heel tof zeggen dat reggae, want dat verwacht je niet, dat is iets van de donkere lui uit Jamaica en oude hele wereld, dat hij dat neemt en door platte teksten aanhangt. Ik zeg, ja tuurlijk, want reggae is roots muziek, dat gaat over uw wortel, over uw oorsprong, en voor mij is mijn oorsprong tweede. Dus waarom zou je dat niet koppelen? Nou, zodanig denk ik dat we de werk van kunnen maken, maar dat moeten we met ons allen doen. Dat moet niet alleen de afhang van de oude lui dit mooie gedichtjes en mooie verhaaltjes over vroeger en het goal boerenleven schreeuwt, die moet er ook bij. Dat moet ook niet afhangen van lui die in kleerdragen bepaalde dansgroepen, met bepaalde dansgroepen een dag op een straat gehad, moeten ook bij. Ik bedoel, dat is hartstikke mooi dat dat er is, maar je moet niet meen dat die tijd ooit terugkomt. En je moet ook niet meen dat lui nog in een keer, als ze dat ziet, gaat denken van, goh, laat ik eens plat gaan kuien. Of laat ik eens een keer een knipmussen op de kop zetten of zo. Mijn vraag is eigenlijk, waarom zo gauw als de omstandigheden wat serieuzer toon krijgt, dan gaan we in één keer geen plat meer kuien, maar dan kiezen we ervoor om Hollands of Hoogduits te doen. Waarom zou dat doen? In plaats kun je ook heel serieus kuien. Ik heb volgens mij nog geen verkeerd woorden gezegd nog. Maar ja, zoals ik al zei, eerste indruk is onmiddellijk belangrijk. En wat je vaker hoort, is paneem of breng een zoek met op de proemenkroep. Dus zo gauw als dat blijft herhalen, ja, dan gaan de lui er ook niet beter over denken. Dus misschien heeft dat ook zijn charme. Misschien moet je daar juist vol op inzetten. Dat is hoe je het aan kunt herkennen. Maar het gekke is bijvoorbeeld, je hebt, ik weet niet hoeveel smartphones, laat daar eens over hebben. Een strikbord, een klokfoon, hoe je het nu meer. Ik zeg voor nu een smartphone. Maar een smartphone, ik weet niet hoeveel soorten. iPhone, Samsung, neem ze allemaal maar op. Waarom zou je voor de een gaan en niet voor de ander? Nou, voor iPhone is het juist heel slim. Apple heeft heel groot de marketing voor elkaar. Daar weer bij hun. Dat geeft een bepaald idee van vooruitstrevendheid, van vooroplopen met nieuwe technologie, van nadenken oude vorm en voor vormgeving. Hoe het eruit ziet is heel belangrijk, maar het ding doet eigenlijk niet veel beter of als een Samsung. En ja, dus het is puur dat lui identificeerd weet worden met dat product. Dus als we nu onze sprake is als product beschouwd, dan moet je misschien eens een keer een lijst opstellen met associaties, verbanden, gedachtenverbanden, dit lui dat met lengt. Zo gauw hij plat hoort, dan moet dat dit en dit en dit en dit opleveren. Noem maar op, het moet modern zijn, vooruitstrevend. Maar het beeld wat lui erbij hebt, wordt voor een groot deel ook door de media bepaald. Dus ja, wat je vaker in de media ziet, als het al plat gaat, ons plat, dat verdwijnt en het is toch jammer dat het verdwijnt. En ja, bijvoorbeeld een recent voorbeeld, we hebben de Twents Songfestival gehad. En daar heeft een 17-jarig meisje heeft daar aan meegedaan en dan heeft een cover gemaakt van Lady Gaga. Nou, hartstikke mooi. Maar de eerste zinnen
in het artikel van Tubantia, de lokale krant, is 17-jarige Max zingt normaal geen plat. En ik van nee, dat klopt. En dat hoor je op deze manier in stand. Het wordt een self-fulfilling prophecy als je dat iedere keer leu onder neuzen drukt. Want daarmee druk je eigenlijk uit dat je vindt dat 17-jarige Max geen plat hoort te zingen. Maar dat hoort ze wel, maar dat hoort gewoon normaal te zijn. Dus een oproep aan de media, aan de traditionele media, houd eens op met onze spraken de grond in te trekken. Zorg dus dat het positief het nieuws komt, want ja, je hebt een groot bereik. En kijk eens wieter als alleen maar die standaard, die clichés, 10 uitspraken voor dit alleen een tukkers kent. 10 uitspraken dit alleen een Oostfriesen kent. Want als je goed nagaat, ons spraakgebied is onmiddellijk groot. Je kunt ervan uitgaan dat niet alleen leu in Twente plat keert. En dat is ook een van de dingen die vaker van leu van boeten Twente teruggekringt. Het is Twente vuur, Twente na en wieter is er niks. En dat is natuurlijk grote onzin, want Twente is maar een heel klein stipje op de kaarten van onze spraken. Dus ja, dus de media heeft er een grote rol in. Ben je nog meer? Alle leu zelf. En ja, hoe bereik je die nou? Ja, dat is een groot probleem. Misschien kun je in lokale krantjes wat schrijven. Maar het is voornamelijk voor de leu zelf dat ze het dagelijks gebruikt. Dat de leu dit hoort. Er zelf achteraan gaat dat ze het vaker gebruikt. En ook niet bang ziet om het te gebruiken. Want leu ziet het als hij een beetje schoorvoetend en een beetje onze spraken gebruikt. En dan een beetje zo halfbakken. Of alleen maar brekken zoek met op de proemenkroep. Onbenulligheid. Ja, dan help je daar ook niet echt met. Of het Tweesweerstation, touwnat, touwdreuren, dat dingen. Ik heb ook regelmatig voorbij. Ik heb er vandaag nog weer gezien trouwens. Ik denk dat wie zelf veel meer erachteraan kan zitten hoe leu over onze spraken denkt. De meeste leu weten het niet, want wie holt het zelf onder de mussen. Wie laat het nooit zien. Wie treedt er niet met naar boeten. Zo gauw als leu probeert om het te krijgen, dan zeggen we van, goh, doe dat maar niet, want het klinkt niet. Ja, tuurlijk klinkt het niet. Zo gauw als je naar andere spraken gaat kijken, klinkt het ook niet. Maar laai daarom, nee, dat dacht ik niet. Dus ja, ik denk dat we veel meer, iedereen mag plat kijken. Plat is van iedereen. Probeer het eens een keer met meerdere leu te kijken. Dood in plaats van domme uitspraken is een keer wat nieuws te verzinnen. Door iets filosofisch. Of zo gauw als iemand vraagt van, kun je me wat plat leren? Doe dan niet van, roep met moos of dat soort dingen. Maar door is gewoon, het begint met ik zie of ik ben. I ziet, I bent, du bist, hij, ze, het is. Ga dus gewoon de grammatica behandelen. Of laat dus wat mooie woorden zien voor dingen die we hier in onze omgeving hebben. 1 huis, 2 huizen. Dat is ook alweer een stuk grammatica, want we krijgen het omlaut daarop. Op die wijze denk ik dat leu de spraken veel serieuzer neemt. Als hij dat zelf doet, dat is denk ik wat een mooi afsluiten, want inmiddels zitten we volgens mij alweer kats aan de 15 minuten. Ik zal even kijken. Nou, een mooie afsluiter is denk ik, leu, neem dit zelf serieus, dan gaat de rest dat vanzelf ook doen. Daar wil ik het bij laten. Heb je zelf ideeën van, god, man, kan je het daar eens een keer houden? Laat daar hoe heel de leg eens een keer over skiën. Laat het weten, schrijf het in de comments op YouTube, in de onderschriften. Doe een duimpje of een duwe. De duwe mag naar weltspraken@gmail.com. Kunt nog een keer in beeld op YouTube. Luister je dit nog op Spotify, dan zal ik het toe uitspellen. WERLDSPROAKE@gmail.com. Leu, ik zal zeggen, hard gewoon en nat gewoon. Dat zijn dan harmoor, maar daar heb ik nog een keer over. Aju!